Ik wil de waarheid weten. Dus ik ging iedere dag op mijn knieën en dan zei ik, oké, ik weet niet tegen wie ik het heb. Ik denk tegen de Allerhoogste God. En die Allerhoogste God van het goede, ik wil goed zijn, ik wil het goede doen en ik wil de waarheid weten. Mijn jeugd en mijn hele leven eigenlijk, ik ben altijd best wel gezegend geweest. Dingen gingen altijd heel goed. Ook op school, ik haalde heel hoge cijfers. Ik was eigenlijk altijd een van de beste van de klas. Heel veel vriendjes en vriendinnetjes. Dus ik was altijd heel erg bezig met studeren, presteren en laten zien wat ik kon. En toen ik op zoek ging naar werk, ben ik gaan solliciteren bij wat dan een soort van mijn droombaan was. En toen kreeg ik dat werk ook. En toen was ik dus eigenlijk nog best wel jong. Misschien een jaar of 24, 25. En toen had ik eigenlijk al de baan die ik altijd al voor ogen had. En was ik op een plek in mijn leven waar veel mensen denk ik hadden willen zijn. Ik had een leven waarbij ik veel reisde. Met het vliegtuig business class mocht vliegen. En ik verdiende meer dan genoeg geld op heel jonge leeftijd. Waar andere mensen nog heel erg aan de weg moesten timmeren. Eigenlijk was ik op jonge leeftijd al op een plek waarvan ik dacht, waar moet ik dan nu nog heen? Wat is dan nog de volgende stap? Ik kon doen wat ik wilde. Ja, wat dat inhield was veel lol maken. Maar ik merkte bij mezelf in de jaren wel dat ik nog steeds onbeantwoorde vragen had. En in mijn hart ook wel zoiets had van, is dit het nou? Wat denk ik gewoon ook heel veel mensen tegenwoordig hebben. Op een gegeven moment werd het me te veel. Of ik had gewoon zoiets van, het is genoeg geweest met deze lifestyle eigenlijk. Ik geloof dat er nog iets anders is. En dat was echt een kantelpunt voor mij. Toen heb ik gezegd tegen mijn werk, ik ga weg. En ik gaf mezelf, dat zei ik dan tegen familie en vrienden, ik gaf mezelf een jaar of in ieder geval lang de tijd. Ik had geld gespaard om uit te zoeken waar dit leven dan wel over ging. En ik was denk ik ook altijd wel iemand die mensen beschreven als een zoeker. Echt wel op zoek. En ik was ook geïnteresseerd in filosofie en ik las boeken over het leven. En als je met mij in gesprek gaat, dan was het ook altijd meteen diep. En ik stelde veel vragen en ik wilde ook weten hoe andere mensen over dingen dachten. Maar toch zei wel iedereen van, zou je dat wel doen? En bij mijn werk ook zeiden ze van, oh dapper. En ik vond dat een heel raar woord om te gebruiken, want iedereen zei, wat dapper? En ik dacht, nee, dit is toch het leven, we moeten alles proeven. En ik wilde gewoon, ik snapte niet dat andere mensen niet die vragen hadden die ik had. Maar ik dook er gewoon echt in, van wat doen mensen om de waarheid te zoeken? En mijn vader was thuis eigenlijk de intellectuele, de wetenschappelijke persoon. Dat had ik echt van hem meegekregen. Ook gewoon goed je hoofd gebruiken en rationeel nadenken en verstandig. En mijn moeder is eigenlijk de spirituele. Toen ik mezelf op een zoektochtpad zette, toen was de eerste hoek waar ik ging kijken misschien bestaat er wel iets geestelijks. Eigenlijk pakte ik het ook best wel stelselmatig, een soort van georganiseerd pakte ik het aan. Dat ik op zoek ging in het boeddhisme, in het hindoeïsme. Ik heb meditaties veel gedaan, yoga. Ja, ook wel hoe word je een goed mens? Hoe vind je rust? En op zoek naar leraren. Dat ik aan rituelen ging meedoen. Ook omdat ik gewoon nieuwsgierig was. Ik was ook ook wel geïnspireerd door contact maken met het geestelijke. Ik ervaarde ook wel dat ik geleid werd in mijn leven. Of dat er dingen gebeurden die geen toeval waren. Dus ik was wel nieuwsgierig naar of er inderdaad entiteiten of geestelijke dingen waren waar ik mee kon praten of zo. Ik noemde het zelf denk ik ook echt zelfhulp. Ben ik ook heel veel boeken gaan lezen over hoe je eigenlijk controle hebt over je eigen leven. En hoe je je realiteit kan beïnvloeden door positief te denken of mijn mindset te veranderen. Ja, ik was ook heel hongerig naar weten wat de bedoeling was van mijn leven. Ik had het idee dat ik met een speciaal doel geplaatst was hier of zo. Of dat ik wel heel... dat er een bedoeling was die ik moest vinden. En dat hoopte ik daar ook heel erg te vinden. Maar na 1,5 jaar dacht ik heb het nog steeds niet.
En dat was eigenlijk een soort moment waarop ik dacht, hoe moet ik dan nu verder? Want ik moest op een gegeven moment ook weer gaan werken, gewoon financieel. En ik dacht, ja, ik heb echt alles wel geprobeerd. Ik ben echt heel goed aan het zoeken geweest. En andere mensen vinden het daar wel, maar ik niet. Het leek alsof andere mensen dan wel die berusting vonden of die waarheid vonden. En ik had dat gewoon niet. Niet in één bepaalde hoek. Het was ook steeds wat anders eigenlijk. En wat ook mij opviel was dat veel mensen, leraren of goeroes dan, mij een waarheid hadden gegeven. En op een gegeven moment, ik ben een heel logisch persoon eigenlijk, zag ik van, ja, ik heb heel veel waarheden gekregen, die ik op zich allemaal wel aannemelijk vind en geloof. Maar ze spreken elkaar best wel vaak tegen. En ik geloofde denk ik ook niet, diep van binnen, dat allemaal naast elkaar waar kon zijn. Want dat kon eigenlijk niet. Ik dacht, hier klopt iets niet. Dat gevoel speelde heel erg op van, ik heb het nog steeds niet. Voor mij draaide het leven echt om... Ik was best wel losbandig ook wel in die jaren dat ik studeerde. En ook daarna wel, met werk dus. Daar ging ik ook vaak uit, gewoon ook om te ontladen. En mijn leven draaide gewoon echt om zoveel mogelijk eruit halen. Ik wilde gewoon doen wat ik wilde. En ik wilde mezelf ontwikkelen. En zoveel mogelijk mezelf ontplooien. En echt dit leven pakken en alles leven, uitleven in dit leven. Voor mezelf, voor mijn genot en mijn plezier. Ja, dat was eigenlijk ook gewoon van, ja, als er geen nut of doel is voor dit leven, dan draait het dus om mij. En om daar zoveel mogelijk uit te halen. En daar het beste van te maken eigenlijk, van wat ik gekregen had. Wel om in principe ten dienste te zijn van de maatschappij of van de wereld. Om toch ja, het gevoel van nut ook echt te hebben. In die tijd deed ik ook onderzoek naar verschillende stromingen. Ik kwam er ook achter dat er ook mensen waren die de duivel aanbidden. Ik was daar heel nieuwsgierig naar. Van, hoe zit dat dan? Mensen die toch vanuit een bepaalde machtslust eigenlijk echt contact hadden met de duivel. Dat echt stromingen zijn. Ik kwam er eigenlijk achter dat in de satanistische Bijbel in mijn beeld zou zijn dat dan gaat over bloed en vampiers, zeg maar, weet je wel. Echt iets heel duivels en heftigs. Maar wat ik las was meer slogans zo van doe wat je wil of doe wat goed voelt. Of zorg dat je er alles uithaalt. Of zorg dat je de touwtjes in handen houdt. En jij hebt het leven in je eigen hand. En neem de controle over je eigen leven. Of dat van anderen. Of manipulatie. En van andere mensen. Hoe kan ik dingen naar mijn hand zetten? Al die dingen kwamen daar eigenlijk in terug. En toen ik dat zag, en vooral van ja, doen wat ik wil, wat goed is voor mij. Toen zag ik ineens van, dat lijkt eigenlijk best wel op hoe ik tot dan toe leefde. En ik kwam ineens erachter van, eigenlijk ben ik best wel zelfzuchtig. En gericht op mijzelf. En had ik mezelf op een bepaalde manier toch als een soort God gemaakt. Van mijn eigen leven. En ik wist ook niet beter. Dus ik zag mezelf ook als de heerser en de God en de meester over mijn eigen leven. En daar probeerde ik gewoon alles uit te halen. En die gedachte ging toch met mijn gedachten spelen. En ik dacht, wow, maar ik herinner me nog dat ik soort bijna hardop een keertje dacht van, wow, maar als de Satan bestaat, als mensen de duivel aanbidden, wat staat er dan eigenlijk aan de andere kant? En is er dan ook een goede kracht waar we contact mee kunnen hebben? En ik was natuurlijk bezig met engelen en dergelijke, maar ik kwam er ook achter van, ja, hoe weet ik eigenlijk wat dan goed is? En in die week, zeg maar, dat ik die vraag soort van zo hardop, of misschien in mijn hoofd, ik weet het niet precies meer, maar dat ik zo expliciet die vraag stelde, begon er ook ineens in mijn hart een soort verlangen te ontstaan. Toen ik ergens in een heel losstaand stuk eigenlijk een keer de naam van Jezus zag. Ik zag de naam Jezus. En daarna liet dat me eigenlijk niet meer los. Toen dacht ik moet weten wie die Jezus is. En mij had eigenlijk nog nooit iemand iets verteld over Jezus.
Ik had denk ik gewoon eigenlijk letterlijk nog nooit een Bijbel aangeraakt. Misschien een keer op school. En ik had ook eigenlijk niemand om mij heen die zichzelf christen noemde. Of die ooit tegen mij het woord Jezus had gebruikt in een goede zin. Dus ik voelde me daarin wel een beetje alleen. Of eigenlijk heel erg. En ik raakte ook best wel in paniek in die tijd. Want toen ik er dus achter kwam, of toen ik begon te onderzoeken wie Jezus dan was, kwam er best wel veel los in mij. En er ontstond een soort strijd in mij van, wat als dit waar is? Dan is alles anders dan ik tot nu toe dacht. Maar er zijn heel veel mensen die dit geloven en die dit leven. Dat stortte eigenlijk mijn hele wereldbeeld in tot dan toe. En ik raakte ook best wel in paniek. Ik had heel veel verdriet en onrust. En wat is het nou allemaal? En wat is nou waar? En geloof ik een leugen? Leef ik in een leugen? En leeft iedereen om mij heen eigenlijk in een leugen? En ik had daar heel veel strijd van. Ik was hele nachten wakker. Het was soms heel vredig, want ik ervaarde ook wel echt een soort van iets van vrede in dit proces. Maar in het begin eigenlijk vooral heel veel onrust en paniek. En ik ging heel veel getuigenissen kijken van mensen, zoals dit. Ging ik heel veel getuigenissen kijken van mensen die bij Jezus waren gekomen. En vooral mensen die net als ik heel erg op zoek waren gegaan. Dus in verschillende stromingen op zoek waren gegaan naar God. En het viel mij op dat iedereen eigenlijk hetzelfde verhaal had. Dat ze op een gegeven moment echt aangeraakt werden door iets. En dat toen Jezus kwam, of God kwam, en alles veranderde en alles op zijn kop zette. En dat zij dus allemaal echt een getuigenis hadden waarin echt een gemene deler was. En dat raakte mij heel erg. En ik weet nog dat ik heb echt dagenlang getuigenissen gekeken. Allemaal verschillende verhalen. En het bleef zo bij me dat ik dacht, oké, ik moet echt opletten wat ik doe. Want dat de geestelijke wereld echt was, dat was mij al wel duidelijk. Want ik had het al meegemaakt. Ik was daar al mee bezig geweest. Maar hoe het werkte, dat had ik nog niet begrepen. En ik weet nog dat ik in een getuigenis van iemand hoorde zeggen, als het koninkrijk van God bij je is gekomen, zorg dan dat je niet wegloopt. Dat je je niet omdraait. Dat je het niet laat gaan. Want dit is het kostbaarste wat je kan meemaken. Dus ik had zoiets van, oké, ik weet totaal niet wat ik aan het doen ben. Maar ik mag dit niet loslaten. En het bijzondere was dat die ervaring die ik had toen ik eigenlijk voor het eerst echt in aanraking kwam met Jezus. Die ervaring liet mij ook niet meer los. Dus als ik dan ging slapen met heel veel paniek of onrust of onzekerheid van wat ik allemaal aan het doen was en wat er allemaal gebeurde en waar dit allemaal naartoe ging. Dan dacht ik, oké, maar dat baken wat ik gevonden heb, dat is er nog. En ik stuitte op heel veel weerstand, want natuurlijk dachten mensen om mij heen van wat gebeurt er met haar? In mijn hele wereldbeeld stortte in. Maar voor hun was dat natuurlijk ook heel confronterend en raar. Want ik was tot dan toe iemand geweest die zij konden volgen en konden begrijpen. En ik denk dat mensen mij misschien in zekere zin ook wel heel serieus namen in mijn zoektocht. En ook misschien met een schuine oog toekeken van, wat is zij allemaal aan het doen? Best wel interessant. En het leek erop alsof ineens nu dat die deur toch soms dicht ging. Of dat mensen dat toch te dichtbij kwam. Of te confronterend was. Of dat het ook te anders was dan hoe zij naar dingen keken. Mensen dachten echt dat ik volledig in de war was. En ik moet zeggen, in die weken had ik ook echt hele negatieve gedachten over mezelf. Door die enorme onrust die ontstond. Soms werd ik echt wakker met zoveel depressie en verdriet. En ik merkte ook gewoon echt dat ik gebroken was. Omdat het verhaal van Jezus gaat ook echt over de gebrokenheid van de wereld. En ik ontdekte echt van, ik had mijn identiteit gewoon totaal gelegd in de bevestiging van andere mensen. En ik was zo onzeker en in de war over het leven, dat ik eigenlijk van binnen ook heel gebroken en verdrietig was. En toen ben ik op zoek gegaan naar iemand die mij kon helpen. Die mij kon vertellen over Jezus. En ik was al begonnen met het lezen van de Bijbel. En dat gaf mij heel veel antwoorden. En ook dus de ervaring, ik had heel veel nachten eigenlijk dat ik nauwelijks sliep. En dat ik heel veel vragen stelde aan God. En dat ik ook antwoorden kreeg. Of als ik bijvoorbeeld dan een vraag had gesteld, dat ik dan de dag daarna de Bijbel opensloeg. En dat ik dan ineens
het antwoord op mijn vraag daar teruglas. Of dat iemand iets tegen mij zei. Dat ik dan precies wist eigenlijk hoe ik het moest bekijken. Dus ik leerde heel veel over God. Ik weet nog dat ik iedere dag op mijn knieën ging en echt ging leren bidden. En ik was zoveel aan het praten tegen God van help me en leid me en laat me niet meer los. En ik wilde de waarheid weten. Dus ik ging iedere dag op mijn knieën en dan zei ik, oké, ik weet niet tegen wie ik het heb. Ik denk tegen de Allerhoogste God. En die Allerhoogste God van het goede, ik wil goed zijn, ik wil het goede doen en ik wil de waarheid weten. Dit waren de dingen die ik ging bidden. Ik wil goed zijn en ik wil de waarheid weten. Want ik wil niet nog een keer misleid zijn. Ik snapte er helemaal niks meer van waar ik die waarheid moest vinden. En dat ik misschien wel iets geleefd had wat helemaal niet de waarheid was. Ik had een soort overtuiging dat de Bijbel een boek met regels was. Toen ik dus ook voor het eerst over de naam Jezus nadacht, of over de persoon Jezus nadacht, dacht ik ook, oké, boring. Dat leek mij echt super saai. Ik dacht, ja, dit kan het niet zijn. Want daarom was ik ook nooit die richting ingegaan. Want ik dacht, ja, dat is echt het einde van je leven. Want dan ik stelde me zo voor dat ik dan met zwarte kousen en een lange rok door het leven moest gaan. En dat ik dan een set regels moest gaan volgen die niet bij mij pasten. Want ik ben een heel vrij persoon en een heel vreugdevol en licht persoon. En dat leek mij heel zwaar. Maar toen ik ging lezen kwam ik erachter dat in feite de Bijbel gaat over een verhaal van een man die voor mij gestorven is, zodat het mogelijk werd voor mij om helemaal vrij te zijn. En dat het mogelijk wordt voor mij om van binnenuit te veranderen, om dichter bij God te komen. Om in een relatie te komen met diegene die mij gemaakt heeft en die dus een bedoeling heeft voor mijn leven. En dat verhaal had ik nog nooit gehoord. Ik kende alleen maar dat setje regels of de droge materie van, ja, ik ben misschien 1 keer met kerst in de kerk gaan zingen of zo en het leek me gewoon heel strak. Maar dat het eigenlijk gaat over vreugde en de volheid van het leven vinden door een relatie te herstellen met God. Doordat ik van binnenuit kan veranderen in wat ik toch al wilde. Ik wilde heel graag goed zijn. Ik wilde mezelf super graag veranderen. Ik was al jaren bezig met mezelf totaal ontleden en alles uitgraven om een beter mens te zijn eigenlijk. Om zachter te zijn en liefdevoller en meer oog voor anderen te hebben en te kunnen dienen. Maar ik kwam erachter dat eigenlijk een verhaal was over God. En dat ik dat alleen maar kon vinden bij mijn schepper. Die mij gemaakt heeft. Die zeg maar de gebruiksaanwijzing van mijn leven geschreven heeft. Ik was dus altijd zo'n zoeker geweest. Dat toen ik dus een boek vond waar ik gewoon waarheid in vond. En 1 waarheid. Toen was ik zo perplex en in awe met dat er dus 1 waarheid mocht zijn. En 1 God mocht zijn. En dat hij mij dit gevoel gaf van geborgenheid en liefde en rust. Dat ik dacht, dit is het. En op dat moment wist ik, dit is wat ik altijd heb gezocht. Want ik was echt iemand die zocht. En ik had het gevonden. En dit liet ik niet meer los, wat iemand ook zei. En er waren heel veel mensen die daar wat van vonden. In de Bijbel las ik dat ik me dan kon laten dopen. En dat ik me dan moest afkeren van mijn oude leven. En omdat ik dus erachter kwam dat ik een leven had eigenlijk wat gericht was op mezelf, wist ik, dat moet ik dus afleggen. Dan ga ik dus nu leven voor anderen. En daar heb ik me dus van bekeerd. En ook van al die praktijken die ik deed. Dus in mijn zoektocht had ik heel veel gewoontes opgedaan. Ik ging dagelijks naar yoga. Ik deed heel veel dingen eigenlijk die geen eer brachten aan de schepper van de Bijbel. Die God van de Bijbel. En ik was ook best wel een beetje aan het vragen van wat is daar dan slecht aan, weet je wel. Ik deed het met een goede bedoeling. Toen ik dus in aanraking kwam met de Bijbel, toen ben ik ook eigenlijk gaan nadenken van hoe zijn eigenlijk die stromingen die ik dan volgde, hoe is dat ooit begonnen? Want voor mij leek dat puur en goed. En toen ik daar verder naar ging kijken, eigenlijk ook toen ik er dus achter kwam dat het eigenlijk misschien wel niet zo goed was, toen kwam ik erachter dat het origineel vaak al die stromingen bijvoorbeeld over het controleren van je gedachten of je mindset. Ja, dat heet dan een occulte oorsprong hadden. Van schrijvers die expliciet tegen God te werk gingen. Maar nu zijn die dingen normaal geworden omdat ze ingeburgerd zijn en mensen niet meer weten dat dat origineel de bron was. En ook God misschien een andere rol speelt in onze maatschappij. Maar zo is het ooit begonnen.
En toen ik daarachter kwam, toen kwam ik er ook achter dat in de Bijbel mensen daar ook achter kwamen. Die daar ook zich niet van bewust waren in die tijd. En dat die mensen die boeken en die dingen die ze hadden gebruikt, die uit een verkeerde bron kwamen, dat ze die gingen verbranden. En toen vond ik het ook belangrijk om alle dingen eigenlijk die niet van God kwamen, omdat ik zijn liefde had ervaren en het puur wilde zijn voor hem, heb ik er ook voor gekozen om bijvoorbeeld die boeken te verbranden. En al die dingen van mijn oude leven en die stromingen die tegen God waren, weg te doen. In die periode heeft iemand een keer tegen mij gezegd, en dit raakte mij heel erg van, mensen in al die leren die ik had gevolgd, dan zeggen mensen, ik heb een weg voor jou, deze weg werkt. Hier, zegt die leraar, deze weg is de weg. Maar Jezus zei, ik ben de weg. En ik vond dat zo mysterieus. Ik dacht, dat is zo interessant. Eén persoon die niet meer leeft, die zegt dat hij nu als geest op aarde is. Die zegt, ik ben de weg, volg mij. Dus dat is gewoon een actieve keuze om je leven in te richten, om iemand te volgen zonder dat je van tevoren al gelezen of gehoord hebt hoe dat eruit gaat zien of wat die weg gaat inhouden. En die keuze heb ik toen gemaakt. En dat betekende dat ik dus me heb afgekeerd van mijn oude leven. En dat ik toen met de waterdoop echt mijn leven aan God heb gegeven. Maar die keuze van de doop had best wel wat voeten in aarde. Want dat leverde dus die strijd op eigenlijk die ik tot dan toe had gehad. En ik wist bij mezelf, en dat zei ik ook tegen iedereen om mij heen die zich zorgen maakte over die depressieve gedachten die ik toen kreeg. En die onrust en die paniek eigenlijk in die weken. Zei ik tegen hun van als ik straks gedoopt ben, dan is het over. Dan gaat het echt beter met me. Wacht daar maar op. En toen inderdaad had ik iemand gevonden. En ik las in de Bijbel hoe dat dan moest, de doop. Ik dacht, ik moet naar een kerk of zo. Maar toen zag ik ineens in een van die getuigenissen dat iemand gewoon in haar achtertuin gedoopt werd. Toen dacht ik, dat kan dus. Ik wil ook zo gedoopt worden, want dat las ik ook in de Bijbel. En toen heb ik iemand gevonden die mij kon uitleggen hoe zij dat dan deed. En dat was zo volgens de Bijbel dat ik daar een heel goed gevoel bij kreeg. En ik dacht, ik ga doen wat Jezus heeft gedaan. Die werd zo gedoopt. Zo word ik ook gedoopt. En toen ben ik gedoopt. En inderdaad, eigenlijk vanaf die dag ging het echt heel veel beter met me. Ik werd echt bevrijd ook van geestelijke machten eigenlijk die tot dan toe nog iets te zeggen dachten te hebben over mijn leven. En op dat moment werd het echt veel stiller in mij en rustiger. En kon ik echt een nieuw leven gaan leven. En het was niet dat alles meteen over rozen ging. Er is echt nog wel veel met mij gebeurd. Ik heb echt wel een wandel met God gehad en hij heeft mij nog heel erg veranderd en nog steeds. Dus nu 1,5 jaar geleden ben ik gedoopt. Maar ik ben zo dankbaar omdat die rust en de zekerheid die ik gevonden heb. Ik was altijd onzeker en bang om het fout te doen en ik begreep niet waar mijn leven voor diende. En daarom dacht ik ook altijd dat ik ernaast zat en dat ik tekort schoot. En nu leef ik met God. In een relatie met hem. En ik mag op hem vertrouwen. Dat hij dingen doet in mijn leven. En dat hij mij leidt. En dat hij weet waarom ik hier ben. En, het liefst praat ik eigenlijk de hele dag over Jezus. En dat is soms wel lastig. Omdat ik heel veel mensen om mij heen heb die niet de keuze willen maken om hem te volgen. En soms vind ik dat lastig, omdat ik zeg wel eens, het is net alsof je een schatkaart hebt gevonden. En dat je weet dat iedereen die schat wil hebben. Iedereen wil die schat hebben. Iedereen zoekt naar die schat. Daar gaat dit hele leven over. Maar naar mijn ervaring natuurlijk, met wat ik zelf heb meegemaakt. En ik was zelf ook altijd zo op zoek naar die schat. En ik heb nu die schatkaart gevonden en dan kom ik bij mensen en dan zeggen ze, ik hoef die schat niet. Ja, dat is soms heel, heel moeilijk. En heel frustrerend en ook wel heel verdrietig. Maar ik geloof wel echt dat uiteindelijk toch veel mensen om mij heen uiteindelijk ook die schat willen vinden. En dat ik ze daar dan bij mag helpen. En wat ik zeg, ik praat het liefst de hele dag over Jezus. En over wat hij gedaan heeft in mijn leven. En de rust die ik ervaar en de liefde. En hoe fijn het is om te weten dat ik nu geaccepteerd ben. En dat ik nu goed ben met God. En vergeven ben. En dat de rust die daarmee gekomen is. En de zekerheid ten opzichte van de onzekerheid die ik altijd voelde. Dat al die dingen die ik had er eigenlijk gewoon niet meer toe doen. Geld. Dat leven wat ik had. Het gaat eigenlijk allemaal om die relatie met God.
ook op een gegeven moment zegt iemand in de Bijbel van ja, ik was op zoek, ik was verloren, maar ik ben gevonden. En dat gevoel heb ik heel erg. Ik was altijd zo naastig op zoek en God heeft dat gezien. Hij heeft echt mijn hart gezien, dat ik zo graag wilde weten, maar gewoon de toegangsweg niet kon vinden. En daarom is hij bij mij gekomen. En daar ben ik echt super dankbaar.